Het jaar 2009 is goed voor jullie begonnen met een nieuwe single. Ja, 2009 had niet beter kunnen beginnen natuurlijk. Met niet praten niet en niet zingen niet. En ja, ook Schatje maak je foto doet nog steeds geweldig volgens mij in de lijst. Dus ja, wij gaan weer niet klagen in 2009 in, zeg maar. We hebben twee hits. Ja, en de mensen kennen ons nog van alle oude lieds. Dus we hebben net toevallig een optreden gehad in het teken van carnaval. En het is gewoon 9 van 10 liedjes. En het is, ieder liedje is prijs. Dat is wel leuk natuurlijk. We hebben nu een tip gekregen, pas van... Ja, dat mag best. Iedereen mag dat best weten. We hebben een tip gekregen van Gerard Joling. En die zegt, jongens, we moeten gewoon appelsapje drinken en dan gaat het allemaal goed komen. En sinds we appelsap drinken hebben we eigenlijk weinig last van. Dus dat is een goede tip. Bedankt Gerard nog. KPN heeft honderden verzoeken gehad voor mensen die zeg maar iets met Fons wilden doen. En ja, na het horen van ons liedje hebben ze besloten om Fons een keer uit te lenen aan ons. En daar zijn we natuurlijk heel erg gelukkig mee. En we zijn aan het proberen om te kijken of we van de zomer iets met Fons kunnen. Dus een Gebroeders Co, featuring Fonske, zou natuurlijk helemaal geweldig zijn, toch? Ja, het is voor Nederlandse artiesten moeilijk om op tv te komen. Er zijn heel weinig programma's bij de grote omroepen, zeg maar. En er zijn wel een paar programma's, maar er komen meestal altijd precies dezelfde mensen. En er wordt heel veel over geklaagd. Dus het zou mooi zijn als we met z'n allen op tv zouden kunnen komen met dit soort programma's. Bij deze roepen natuurlijk iedereen op. Ik ga trouwens zelf ook lid worden. Waarom moet ik dat doen? Want ik schaam me eigenlijk kapot. Wij zijn zelf nog niet eens lid. Nee. Bij deze, kijk. Jongens, even dit allemaal invullen en dan opsturen en dan zal het helemaal goed komen, denk ik. 50.000. Dan gaan we dat ook doen. Ah, de 50.000 moet